Ja, er gaan verschillende knapjes om, hè? Hier hebben we meest wat antiek staan, maar ja, dat is ook gebeurd. Het antiek is helemaal gebeurd. Dus. Nou. Dit was hier die appelfabriek vroeger, toen ik het kocht. Nou ja, dit stier vol met eethoeken al hier. Wat dat dan gaat, als je ophouden, dan ja. Ja, want je haren haast op, vertel. Ja, ik ging in de winter net weer in met mijn vrouw. Mijn vrouw had een paar keer zwiel ontsteken gewoon. Maar dan is het kantje boord en dat maar net weg. Dus we gaan voor de winter. Het wordt verkocht voor de winter of we gaan dicht. En dan maar via internet misschien wat verkeerd of zo. Ja. Dat ja. Nou, dan komen we weer in een nog gedeelte. Zo, dit is interessant. Of interessant, dit is een tuig van een hondenkar. Die had een hond in dan. Dat is zo'n apart spel, dat hiek vroeger altijd. En dat wisten de mensen ook wel. Maar je had dus wel goede tien hoor. Ja, blikskaters. Ja, maar je toen tien jaar staallijk wie, hè? Was toch je wie niet van de eerste? Ja, zeker. Gewoon niet op kamers gaan. Een goed keer eethoekje of een eethoekje, een bankje, een banksteltje, een sabbat heen. Ja. Maar ja, toen kwam de kringloopwinkel. Maar daar ik vroeger wel moeite mee, maar nog net meer. Hè. Dat was in mijn horecatijd, ik zei. Toen ik ging drillen in een hotel-restaurant. En daar ging een hele goede slieterij. En zo wat heen. Dat de dominee en de dokter die hadden de drank bij mij bij. Het secretaris bij hun wist wel. En dan een briefje even op een bar gooien. Dat ze het er even in hadden. Ja, en maar zulke dingen, dat is al even bij. Want toen kwam de drank worden verkocht in de supermarkten. Het café waren een stuk minder. De kantines op een voetbalveld die floreren. Het is wel een hetgang dat je uit het caféleven staat. Ja, weer een mooie tijd. Toen ging ik nog niet bij, hè. Want ik had die borstzuin zodra ik ben krijg, ga ik hem mee op. Nou, dan kwam er eerst een jongetje. Want nou, ik ben al hard zien niet trouwd. Iedereen die zei van, nou, ken je het net jongen? Zijn er dan best wel. Maar in ieder geval, toen hebben we naar het zien hier, hebben we een jongen 12 famkes gekregen. Ja, wonder. Prachtig mooi. En toen ben ik opgehouden, ja, met mijn café-leven. En Sademan, daar ben ik eigenlijk in. Zo doe ik een hele grote spul. En Sademan is eigenlijk in 2000 goed begonnen. Ik ging een hele grote café-spul nog. En die zet ik bij de dik en wel eens een advertentie in de kranten. En ik denk, nou ja, dit gaat zo mooi. Toen ben ik maar erop begonnen te keepje, weet je wel. En nou ja, Sademan, daar ben ik eigenlijk in 2000 goed begonnen. Maar ja, nu hebben we de leeftijd van, ja. Maar nog een keer ophouden, hè? Of net? Ja. Je kan moet er ook in. Ja. Goedemiddag. Goeie. Je bent voor het laatst, Erik. Ja, je wordt mijn laatste dag hier op het pand. Ja, wat jammer. Ja, het is 65 hè, en een per maand hè, dan krijg je dat. En het seizoen is dingen. Ja, precies. De contacten met de mensen. Dat heb ik altijd nog het mooiste gevonden. En windkracht zingen. Ja, het houdt wel uit, want ja, dat naar de andere kant varen, dat ging wel, dat is geen probleem. Maar als er een beetje hut begint te waaien, dan hoort het dat waait hoe mooi dat ik het vind. Eén keer bij me gewoon het trotskoetje van Jenna Woord. Ja? Ja. Voeren wij het gat in
En zij lijnen iets in de kant en ze lassen de zeilen erbij en de vleerde door de spitten heen en de vleerde sabuus in de stuur het met opsteken. Ja, dat wil je alleen maar. Maar dat is nog het meer spannende. Zit je er toch niet? Ja, ik zie het in de stuurhut, ja. En ik maak hem wel nog een beetje bij de les houden, want hij kan ook griezelig verhalen vertellen en dan kan ik de trein het heel in nakken. Dus Wat vertelt hij dan? ja, van alles. Dat je Chinese toeristen signaleert binnen en... Is een beetje fantastisch. Nee, je weet vallen van de streek. Nou, goeie reis nog, hè? Hoi. Ik ga altijd op een binnenvaart zitten, op een Rijnvaart. En toen ben ik 34 jaar, toen ben ik een stuurman op een tanker. En dan zoek de skipper op die tanker worden. Maar toen, ik had vroeger mijn 16 een auto-ongeluk gehad. En de wervels kapot. En nou, ik kreeg er steeds meer last van. Toen ben ik in de WO-auto gegaan. En toen, nou in 2002, dat weer de eerste jaar van de euro's volgens mij. Toen ben ik hier op een pondkamer, de hier zingen nodig met een groot vaarbewijs. En verstaan van euro's. Ja, maar ja, toen wil iedereen een lekker vier, hè? Iedereen is wel een beetje op beheerd met het Venomfestival. En daar ben ik dus altijd dus mooiste tijden. Nou, met 3 dagen is het je feestrijden of jouw dagen. Nou, dat ben een golden tijden voor ons. We hebben wel eens van die dagen, nou, dan hebben we 1600 man. Die we dan op zo'n dag oorzetten. Nou, ja, dat is altijd prachtig. Nou, dit is nou, dat had ik nooit verwacht. Nou, dit is hartstikke mooi ding, hè. Nooit wat in de gaten houden. Ja. Ja, we gaan met z'n allen even naar de overkant. Nou, welkom aan boord. Dit is nog een van de laatste reizen. Ja. Om 3 uur is het voor mij gebeurd. En dan? Ja, ik weet net. AOW, altijd onderweg zeggen ze wel eens, hè. Maar ik ben er wat vrijwilliger in het Scootsenmuseum en ze vreden me hier wel eens even voor en daar wel eens even voor. Ja, dat is altijd wat.